Beer Boeloe kan wel oppakken. Koning Het en Harry Hasse zijn van Takkenwieke oud te zien bij u op Omroep Friesland. En Faya van der Meer is de betinker van deze unieke bennenserie. Ian op het Siermeesken had tinnitus. Dat is een onhoorend loert in de holle. En Johan Kupers vertelt hoe het zijn leven beheerst. Goeiem, dit is Bient. Op de dag dat een grote bennepornozaak onder het licht kwam, waarbij ek 2 pijnmus belutsen binnen. 2 pijnmers van zo'n 30 en 61 jaar maakt ze deel uit van het grootste benneporno-netwerk in de wereld. Het netwerk, met 44.000 leden en 360.000 benneporno-foto's, is opgerollen door rechercheurs in Nederland, Amerika en Australië. Het ging zelfs zover dat er een afgeschermd gedeelte was waarin op bestelling kinderen misbruikt werden. Er zit een soort van hiërarchie in. Hoe gruwelijker de beelden, hoe hoger is de kaamst in de hiërarchie. En dan koest ik alleen nog maar lid blijven, trok ze volle mogelijk beelden, video's van benneporno te leveren. Angela Houwer, welkom. Je bent psychotherapeut bij VIER. Je behandelt je slachtoffers van bennemisbruik. Wat toch, doet jou het nijsjaren van de morgen? Ja, verschrikkelijk. Verschrikkelijk. En we zijn allemaal heel erg blij natuurlijk dat dat netwerk is opgerold. En ik hoop dat het gewoon ertoe leidt dat die criminaliteit zal afnemen. Ja, want als je zoekt naar de aantallen, het is het grootste benneporno-website van de wereld. Een netwerk van meer dan 34.000 leden, meer dan 360 foto's en video's, 300 vertochten, 106 slachtoffers. Ja. Het is een gigantisch aantal. Ja, daar schrik je van. Werkzaam zijnde binnen VIER weet ik natuurlijk dat er heel veel misbruik is in de wereld. Maar als je dan zo'n bericht hoort, dat komt heel hard binnen. Ja. Wat toch niet heren, doet je met Jen het nijs van de morgen? Ja, het is onbegrijpelijk dat er mensen binnen die dat als handel jongen. Ben je woorden voor. Nee. Ja, ik geef echt de pet op. En dan ben ik zelf heid van het Twaalfse band. Het is natuurlijk de angst, denk ik, van elke ouder. Maar vooral denk ik om jou en van Pijnjem. Ik denk dat een heel soort mensen iets hebben van het zult toch net mijn band wezen. Ja, dat kan ik me ook heel goed voorstellen. Hoe kun je dat herkennen misschien, dat er wat onderhoorn is? Ja, dat is heel erg moeilijk, omdat ieder kind anders reageert. Maar ik denk wat heel belangrijk is voor ouders, is dat ze goed opletten of het gedrag van het kind ook verandert. Maar hoe dan? Hoe zou het gedrag van een band dan verhoren kunnen? Nou, je kunt denken aan nachtmerries, je kunt denken aan angsten overdag en 's nachts. Je kunt denken aan boosheid, toenemende agressie. Je kunt denken aan steeds slechter presteren op school. Dat zijn toch wel signalen. Maar aan de andere kant, je hebt ook kinderen die al van zichzelf wat introvert zijn. En die kunnen dan bijvoorbeeld nog introverter worden. En het is soms heel moeilijk te signaleren, omdat kinderen vaak niet zeggen dat er iets gebeurd is. Ja. En signaleren is dan in, dan heb je al het gelok misschien dat je er wat onschenk in. Ja. Maar dan komt fase 2. Wat kun je dan doen als ouder zijnde? Ja, nou, belangrijk is natuurlijk om op te blijven letten, te kijken of het kind er ook iets over meldt. En als het kind erover meldt, daar rustig op in te gaan. Daarnaast kun je advies inwinnen en dat zou ik ook vooral doen. En natuurlijk kan dat via de huisarts, maar dat kan ook bijvoorbeeld via Veilig Thuis of via VIER. Je kunt gewoon bellen en advies vragen. Ja. Dan ben de 2 vertochten, de 2 die het veroordeeld binnen, de 2 kopstikken eigenlijk uit Pijnjem, die ben veroordeeld voor 4-4. Ja. Het jeetje nevens de jochter om en dan citeer ik het vonnis eventjes. Een zeer grote verzameling met beelden van jonge kinderen en beelden van een zeer gewelddadig karakter. Hoe groot zou dan de skeer wijzen kunnen van zijn band? Enorm. Ja, en dan heb je het vooral over psychische schade. Je kunt zeggen, een kind kan door een groot trauma in zijn of haar ontwikkeling belemmerd worden. Dat merk je dan ook in hoe de hersenen zich ontwikkelen. Dat kun je ook terugzien later. Daarnaast kunnen er allemaal psychische problemen ontstaan. Wat ik net al noemde, nachtmerries, herbelevingen. Het vertrouwen gewoon in mensen verliezen. Op de lange termijn kun je denken aan
dat mensen in hun ontwikkeling zo scheef groeien dat er persoonlijkheidsstoornissen ontstaan. Is het misschien zo, hoe jonger het ben, hoe groter de impact? Dat kan je wel stellen, maar het is moeilijk om die vergelijking te maken. Je kunt kijken naar hoe ernstig het misbruik is geweest. Dat heeft natuurlijk impact. De leeftijd heeft impact. Maar ook bijvoorbeeld is het kind totdat het misbruik plaatsvond opgegroeid in een veilige, warme omgeving. Hè? Dat zorgt voor meer stabiliteit. Maar is het kind al opgegroeid in een onveilige situatie, ja, dan zal het misbruik wat er dan daarna nog plaatsvindt, nog extra groot tellen, een grotere impact hebben. Ja, al die factoren spelen dus een rol. Ja. Nou is het zo, jouw werkje bij 4, jou hebben we dus eigenlijk alle dagen hiermee te krijgen eigenlijk. Hè? Je praat met slachtoffers. Ja. Komt het dan bij jou ook nog altijd lieke hut binnen als gewoon bij us? Want ja, jou had er alle dagen mee te krijgen. Ja en nee, dat verschilt een beetje. Je krijgt een beetje een beroepsdeformatie aan dat je aan de ellende went. Maar je krijgt ook een soort extra gevoeligheid. Hè? Dat je, als je weer een naar verhaald wordt, dat je toch denkt, oh nee, niet weer. Dus het is niet zo dat je er ongevoelig voor wordt. Dat zou ook heel raar zijn als dat zou plaatsvinden. Ja. Maar hoe kun je nou wat ik zei, ik ben echt hoe kun je nou je eigen band hiervoor beschermen? Want je zoent toch zeggen van, mooi mijn vreemden, dat is kinien, maar blijkbaar dus wel. Ja. Hoe kun je nou je eigen band beschermen in dit soort activiteiten? Daar zijn geen garanties voor. Belangrijk is een warme, veilige omgeving thuis. En natuurlijk kun je kinderen waarschuwen, ga niet met vreemden mee. Maar ja, kinderen zijn kinderen. En ja, kinderen zijn niet altijd verstandig in hun handelen. Dus je kunt als ouder vooral zorgen voor thuis veiligheid en warmte. Daarmee creëer je een goede basis. Maar daarmee heb je nog geen garantie dat er in de buitenwereld niet iets naars zal gebeuren. En helaas is er niet iets wat die garantie kan geven. Nee. Dank, Angela, voor jouw verhaal. Graag gedaan. Vlechtelingen en Friezen, die moet je elkaar aan de etenstafel. Je zag het azen in uw riege meet en eat. Tinnitus. Hast je wel eens van jet van je? Ja, in mijn kennissenkring komt het ook voor. En dat is in de hersens. Ja. Vreselijk vervelend ligt me dat. Ja, Ian op het zingen had er last van. En dan even stil, dan jaren we ongeveer dit. Jest het? Nee. Oh, jest het net. Nee. Die is helemaal niks. Maar van Cupus, Jerry, dit ek? Jawel. Hij jou dezelfde piep, want jou hebben tinnitus. Ik heb tinnitus. Oh, Fij had hem nou ook. Ja. Maar Jerry, hetzelfde loert eigenlijk als wat we niet krijgen, Jerry? Nou, volle sterker. Volle sterker? Ja, volle sterker. Want wat Jerry dan? Ja, het gloeit op zich is net te verklaren. Het gloeit kan je alleen nog maar jaren litten. En aangezien men het nooit heeft, dus degene die tinnitus heeft, die jaren het alleen nog. En je kan het ernaast ingaan. En er is net iemand die het ja. Dus het is eigenlijk intern. Dus het is net ongeveer een oor heeft er totaal geen last van. Maar nou heb ik wel eens dat er wel meer dan 100 verskate loertjes binnen die het meest dan jaren in hun hollen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ik ken de geluiden net al jaren, maar ik heb mij vertellen laten dat men jet motoren, trekkers, auto's die voorbij gieselen, trein, wat er nog meer is, weet ik trein? net. Ja, ik bedoel een trein die tik, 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 tik. Dus er zijn ettelijke soorten geluiden, 150, wat mij bekend is. En verder van de rest weet ik het net. Maar dat is me ooit een keer verteld. En daar hoor ik het dan Xavier erbij. Ja. Maar wat voor werk het meesten doen? Dat ze trekken ze dat ze in het trekkenbouw zitten? Of, Nou, dat doe ik net de season. Mijn tinnitus is ontstaan met orgelspelen. Je kan net zo goed orgel spelen. Dat zie ik net het leven van de oren. Nee.
Nou ja, zo, misschien is het wel voorbereid door het werk wat ik doe. Ik heb een installatiebedrijf, ik werk ermee, dus ik heb een woonhuis in de stand, ik heb mijn breekjes omgegaan, enzovoort, enzovoort. Timmerlui die zitten met snijmachines, met zaagmachines, met vlakbanken, met joos, met weten wat alle keren. Dus er zijn zoveel mogelijkheden op te nemen. Er wordt op dit moment de waskou naar volle langer. Voor de jeugd, naar de beatfeesten enzovoort. Discotheken. Maar bij jou is het dus van 1 op orendag is het in 1 keer wieter. Ja, dat is in 1 keer het weer tijdens een rouwdienst. In de Rooms-Kerken is dat een liturgieviering. En daar weet je organist bij wie? Daar ben ik organist bij. En zo'n beetje op het praktische eind van het dienst gebeurde er iets dat ik ontspeel weer en begeleiden. Ik denk, wat gebeurt hier? Simpel verklaard, ik jaren, meende te jaren, dat dus in het pedaal een aantal tonen hingen blauw. Nou, dan praat je over een 60 voet subbas. Dat zijn hele lege tonen. Maar dat geluid ging net vet. Dat zie je dus in je holle. Dat zie je in mijn holle. Dat weer helemaal niks met het orgel te maken. En dat zie je weer al rond. En ik ben een huisagent. En die brom, die blijft bij me. Dus ik ben naar de huisarts gegaan. De huisarts zei van, doe eerst maar even naar het ziekenhuis staan. Ik ben bij de KNO geweest. Die kon niks van mij beschutten. Het enige nuttige advies wat mij ont is dat gaan, als je dat wil, naar het audiologisch lab hier in Lauwert. En laat je eerder maar testen. Ja, maar toch ben je nou in behandeling op het Jereveen bij ziekenhuis Tjonges Koens. Ja. Want daar ben je nou dwanden met een nieuwe behandeling die wel eens de oplossing wezen kan voor patiënten met tinnitus. Voor de meesten die met een unieke toon zitten. Dus dat betekent dus enkele toon, en dat kan op verschillende hichtjes wijzen. Maar 1 enkele toon. Dus als je 2 of 3 toon hebt, of je hebt dus een trekker, of je hebt een auto, of wat voor geluid dan ik maar, dan kan dit net. Oké, we kunnen even zien naar de behandeling daar op Tjongenskongens op het Jereveen. Hallo. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Neem plaats. Tinnitus is een geluidsbeleving in je hoofd waar je geen controle over hebt. En een geluid wat gemaakt wordt in je oor of in een gehoorzenuw. Dus het is niet iets wat je verzint. Het is echt een signaal uit je oor wat er wel degelijk is. Mevrouw Vreeburg bezig met neuromodulatie voor tinnitus. U draagt op dit moment het apparaat, hè? Ja. Hoeveel uur al vandaag? Ik probeer het altijd 7 uur te dragen. Ja. Ja. Nou, de methode die wij hier gebruiken, dat noem je neuromodulatie. Dat is zeg maar training van een bepaald gebied van de hersenen. Kijk, het microfoontje zit eigenlijk in mevrouw haar oor. Je moet de hersenen om dat geluidsgebiedje van de tinnitus heen, dat moet je prikkelen. Waardoor je minder last hebt van de tinnitus. Dat is eigenlijk de essentie daarvan. Voor een bepaald deel van de patiënt die echt een tonale tinnitus hebben, die kan je hiermee in een deel van de gevallen helpen. En je hoort mijn terughoudendheid, want het is dus niet voor iedereen, maar dit is voor ons. Wij zijn hier heel blij mee. Ja, dat we dit kunnen bieden. Dat is echt een goede vooruitgang. Ja, het is dus net voor elke niet. Je bent een van de gelukkigen die daarvoor in opmerking kwam. Ja, helpt het? Ja. Cijfers, dat zei niks over wat je jaren, maar ik ben starten nog eens aan mij op 2500 hertz en 68 decibel, wat geluidsterkte betreft. Dat is vrij behoorlijk. En ik zit op dit moment bij de 2500 hertz en ik denk dat de geluidsterkte op dit moment misschien in de buurt van de 50 zit. Oké, maar jouw jaren op dit stuit echt nog altijd gewoon een piep in jouw holle? Het wie in dat nota, wie het eigenlijk staat, dat ik dus op allebei de heren een even sterk geluid hier. En nou ik neem haast aan dat ik in de laatste fase zit, omdat ik dus behoorlijk oud takel wat betreft dus de tinnitus toon. Is het zo dus dat ik dus op dit moment dit eer wat sterker heb als dat eer. Soms jaar ik dit eer net, soms jaar ik dat eer meer. Wat ik gebeurt, dat is dat ik de tinnitus toon net op de eeren zelf jaar, maar achter in de nekken. Dus ik krijg zo'n beetje onder hier grens, zeg maar. Dus dat is heel vreemd. Maar het gebeurt dat ik soms tegen midden in de nacht, ben ik wel eens uit, en dat ik dan wekker word en ik denk, verrek, het is vet. En dan is het vet. Dan jaar ik dus helemaal geen tinnitus toon meer. Ja. Maar dan ging ik meest van bed uit. Ja. En dan zit het toevallig aan de rechterkant of aan de linkerkant. Maar het is op het ogenblik eigenlijk
een in de werk in van de tenieten toon. Wel eens, niet eens, die kant en soms is het vet. Ja. En eerder was het een constante toon. Ja. En hij is nu in ernst afgenomen, wisselend en Ja. af en toe weg. Ja. Oké, dat is een hele verbetering. Ja, dat is een hele verbetering. Toch ben ik wel mensen die er helemaal gek van worden. Hè? Ik heb wel eens jet van mensen die hier, ja, ik wil je niks ompraten, maar die hier zelfmoordneigingen. Kun je je dat voorstellen? Ja, maar je hoort het net bij mij op. Hij je wel eens zelfs in de kop slaan of zo, want als je in het vliegtuig wil komen, dan ga je dat ik wel eens, dan piep je de en tegen en dan slaat hij zelf eens een keertje in de kop. En ik kan me voorstellen dat dat een eerste reactie is. Dat is de onorthodoxe Nee, maar methode. dat het een eerste reactie is, dat je een muziekje om het voor te krijgen. Nee. Dat doet vaak altijd met computers, denk ik. Nee, daar slaat er ook even op. Zo van, misschien helpt het. Jongens, van de riegen Meet en Eat moet je Friesen vlechtelingen aan de etenstafel. Marin Leus uit Ljouwert kregen 3 Syriërs over de vlier. Het is het huis van mijn ouders. En Hans is een goede vriend van mijn ouders. Die ken ik al heel lang. En Hester is weer een goede vriendin van mij. Die ik ook al heel lang ken. Hallo. Oh, wow. Kom binnen. Ja, kom binnen. Kom binnen. Ah, oké. Hester. Zakaria. Zakaria? Hester. Ayman. Ayman. Thank you. Okay. She's the daughter of father? No. No father? No. What? Only me, the daughter of the family. He's a friend of the family and I'm a friend of also of the family. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The country Holland. Electricity romance. Yeah, romantisch. No. Yeah. No light. No bright lights. Because Well, because we think it's cozy. expensive, yeah? No, it's not quite expensive, but it's... Het is echt heel erg gezellig. Het is eigenlijk alsof je gewoon vrienden over de vloer krijgt. En dat je met z'n allen een hapje gaat eten en verhalen gaat vertellen. En dat er een muziekje bij komt en foto's. Ja, het is eigenlijk gewoon niet alsof je met onbekende... Nee, het is eigenlijk gewoon heel gezellig. Ja. 5 years. Yeah. Every bad. Dangerous. Yeah. Every dangerous. Syria. I tell you. Mm-hmm. No electricity. Yeah. No gas. No petrol. No train. My wife and my daughter and my son in Syria now. The Zakaria husband my daughter. Oké. Ja. Servetten. Maar Marin, heeft er dan helemaal geen vlees klaarmaken voor de man? Nee. Dus ik ben benieuwd wat ze ervan vinden. Ja. Voor een poensoep zonder vlees. En Hans heeft een... Dit is ook met kikkererwten en zo. This is soep? pumpkin. Pumpkin. Halloween. This قرع. لما كذا جرب انت ما بجرب واحد يا اخي. علم. This thank you people Holland. Thank you. Very nice. Yeah. I hope you enjoy your place. Yes. Inshallah. And happy times come back. We can visit to come visit to come only. Een Yves Kening en zijn ondogenske lakai. Daardoor gaat de nieuwe televisieserie van Ben. Kening het en Harry Hasse. Van manje oor is dit programma te zien bij Omroep Friesland. Vijf van der Meer, dat is de programmamaker. Hij is heel vaak rondom in dit gebouw omroen en zei: jongens, dit is bijzonder, dit is uniek. Vertel eens, wat is er zo uniek aan deze nieuwe serie?
Nou, het unieke is dat de acteur letterlijk en figuurlijk in het schaats speelt van de pop. Zo, een pop had iets magisch, een pop kan alles zeggen, die kan alles doen. Dat accepteert van een pop. Maar een pop had een nadeel, die had geen mimiek. En de acteur die verzwaardigt nou de mimiek van de pop. Dus eigenlijk is het een soort van Sesamstraat, maar dan show we ook gelijk waar het in die mini speelt. Nou, in principe wel, ja. Het is een andere vorm natuurlijk, maar zo zit het maar vaak leren kennen. In het theater wordt het wel dingen. Dat acteurs met poppen nog maar in en daar ga ik het zien en daar ben ik begeisterd, zeg maar. Maar op televisie ben er wel registratie van het toneelgebeuren, maar dat is net een televisieprogramma wat op deze manier makkelijk wordt. De meesten net bij mij weten. Zullen we een Ja, best. Graag. Dokter, ik vind het zo sneu, hè, dat er nou krijg ziek is. Er is namelijk een feest. Een feest? Ja. Maar ja, hij is te ziek natuurlijk, hè, denk ik. Nou ja, ik denk dat het oké, hè? Nee, ik ben het wel bij jou eens, ja. Ja, nee, het is volle beter dat Harry thuis speelt. Het is volle belangrijker dat hij weer zoen wordt. Ja, daar zou je toch van, er is nog nooit eerder een televisieserie van Ben opname. Waarom heeft dat er dan nou wel verkeerd? Ja, ik ga vroeger, toen mijn bijna lieds wien, ga ik naar Jozef van den Berg zien en die speelde mijn popje die er in de hoorn hier. En de band, maar ik zelf ook, we hebben zo wat oorloeren langs af de televisie zitten. En toen vroegen ze me hier dat ik een programma, dus nadenken over een naaiprogramma, wat echt heel oorzaak was weer. En ik had het altijd in de achterhol houden. Toen dacht ik van, goh, waarom wordt er niks mee dienen? En, je was misschien ook wel een beetje klein bij Beer Boeloe. Nee. Oh nee? Oh, nee. Maar hij is de betinker van Beer Boeloe, hè? Even van natuurlijk. Ja, de betinker ik net, maar nou ik maat spelen en ik maat meidje. Je moest dan graag een oren vorm kiezen. En nou ja, dan begin je te denken. En omdat ik dat jongen hier, en dat ben ik nooit vergeten. En later op Oeral zeg ik nog diverse toneelproducties die op die manier werken. En toen dacht ik, dat maar op televisie herkennen, waarom net? Ik denk dat het net vol op televisie dienen worden, omdat volwassenen, die hadden moeite mee. Ik had dit programma in het begin zoeken. Die weten net wat ze naar zien, dat ze nu naar de pop zien of naar de acteur. Ja, maar dat lijkt me echt heel dreig voor die acteurs. Want dat binnen Brecht Wassenaar en Thijs Meester, die hier dit echt nog nooit eerder dienen. Nee. Hoe wil je het voor hun? Ja, hartstikke moeilijk, want je moet het vak van poppenspelen leren, wat een vak ontzig is. En dan moet ze nog leren dat ze eigenlijk min of meer in kaart van die pop spelen. Maar als ze in die rol kroepen en ze hebben die rol goed te pakken, dan komt die mimiek vanzelf. Want dat zijn acteurs, ben beroepsacteurs. Dus dat komt dan wel. En dat kist ik prachtig zien. Want op het moment dat de mimiek net heel belangrijk is, dan let wel in de pop zien. Maar op het moment dat die mimiek heel belangrijk en vooral meespeelt, dan is het een toegevoegde waarde. Dat was dus rekken mooi met de montage. Met het opnemen. Ja, met het opnemen. En hoe ben dan de reacties van de band? Ja, die ben geweldig. We voor ons natuurlijk echt een uitprobeersel. Dus we gaan eerst een pilot maken, dat het dan heet, een proefaflevering. En toen hebben we onderwijzend personeel uitnodigen en band. En die hebben de voorzet, die had het zien. En die band die had echt 10 minuten zitten zitten. En toen weet en toen zei die in de bandje, dit weer mooi. Nou, dat weer voor u het bewijs dat het werkt. En ik later die band zei, wij zien hem nog naar. Zien hem naar die pop of zien hem naar de acteur? Nee, we zien naar de pop. Maar dat onderwijzend personeel zei, ik zie het eerst begin, ik weet net wat ik zie, maar op een gegeven moment wordt het in. En dan is het klaar. Dan wordt het in geheel voor die. Nou, fijn, ik heb er zin in. Het is manje, toch? Manje is het te zien. Ja, voor dat denk ik wel spannend. 3 november, vanaf 3 november, jongens, al jongens zien verzeizen. Ja, ik ben heel nieuwsgierig naar de reacties. Ons staat 4. Tiger, dank voor je komst naar de studio. Voor nou nog een hele gezellige jong. Dag. Dank je. Morning, Bient. Verre Dijkstra helpt Frieske boeren in de rugzeel. Als tolk.